perfecte ochtend begint voor mij met een vers kopje koffie en een verrassend ontbijt. Ik wil mijn ochtendritueel graag met jullie delen en zorg er met plezier voor dat jullie heerlijk ontbijten. Goedemorgen. Goedemorgen, zet jullie neer. Goedemorgen. Lekker hier. Ja, super weer, hè? Ik ga jullie nog rustig laten wakker worden met de Vivalto Lungo van Espresso. Een zachte koffie met een rijk en complex karakter. En ik ga die klaarzetten met een scheutje melk erbij, zodat die nog iets smeuger wordt. Goed? Smaken. Ja, zeker. Ook wel lekker. Ja, kan niet wachten. Dames, mijn koffietje. Dus dit is de Vivalto Lungo, bestaande uit Arabica-bonen uit Zuid-Amerika en Oost-Afrika. Nu, koffiebonen kan men onderscheiden in Arabica en Robusta, waarvan Arabica ook hoogvlaktes groeit, een lager cafeïnegehalte heeft en ook meer fruitige tinten bevat. Nu, Robusta is dan weer laagvlakte en een hoger cafeïnegehalte en ook net iets voller van smaak. Ja? De zachte koffie. Ja, de hele zachte koffie. Ik lust normaal geen melk in de koffie, maar die is wel lekker. Ja. Super, het is fijn te horen. En het juiste formaat ook? Ja hoor. Ja. Ja? De meeste mensen drinken 's ochtends wel graag een grotere tas ook. Dus lungos bij een espresso zijn 110 milliliter. En dan hebben we in ons assortiment ook nog espresso's, dat is dan weer 40 milliliter. En ristretto's, wat echt een bodempje is, dat ook veel intenser is. Om de dag mee te beginnen is het fijn om een grotere tas koffie. Zo, ondertussen gaat onze chef Roger Van Damme nog een ontbijtje klaarmaken voor jullie, die perfect gaan aansluiten bij onze Vivalto Lungo. Geniet er nog van. Ja. Alsjeblieft. Na de Vivalto Lungo van Esmeralda verdient natuurlijk, ja, een lekker stevig ontbijtje. En een stevig ontbijtje gaan we maken van een croque madame. We hebben briochebrood. Ja, dat briochebrood, dat is zo'n echte Franse klassieker. En als je daaraan ruikt, dan ruik je zo lekker die eieren en die boter die erin zitten. Met een uitsteekvormpje gaan we het brood uitsteken. Presenteert gewoon juist ietsje leuker. Nou, dit hoef je niet weg te gooien, kun je lekkere broodpudding van maken. En gewoon een aantal uitsteken. Eigenlijk, dat briochebrood is bijna als cake. Nou, deze zijn in principe allemaal klaar. Als we dit nu gaan bakken in boter, dan ga je vaak hebben dat die boter schuimig is en dat die broodjes niet helemaal krokant zijn. Hoe kun je ze nou lekker krokant krijgen? Dat kun je doen door geklaarde boter. We nemen een pan en we gaan wat boter in die pan doen. En neem goede boter, want dit zal de smaak zijn van die croque madame. Voilà, we gaan twee stukjes in de pan doen en die gaan we laten smelten. En wat gaan we eigenlijk doen? We gaan het melk, vocht, dat gaan we scheiden van de boter. Dat gaat verbranden. Verbrande boter heeft een ranzige smaak en vind ik niet lekker. En je ziet hier al die kleine vlokjes erin. Dat zijn eigenlijk die eiwitvlokjes. Die moeten er allemaal uit. We moeten een mooie, heldere olie hebben. Maar een heldere olie die vol van smaak is. Hè? En zal er ook voor zorgen dat onze broodjes mooi krokant blijven. We hebben geen vocht meer in onze boter, dus er kan ook geen vocht meer in het brood gaan. En daardoor kun je ze mooi uitbakken, zodat ze mooi krokant zijn. Voilà. Onze boter is nu gesmolten. En wat zou je nu normaal kunnen doen? Dat is dat heel voorzichtig er allemaal afhalen. Want dan zie je nog steeds aan de onderkant zie je nog dat vocht wat zich afscheidt. Nou, alles moeten we helder krijgen. En om het op een hele simpele en snelle manier te doen, gaan we dit in de koelkast plaatsen. Laten het uitharden en dan kun je het makkelijk afschrapen. Ik heb er eentje voorbereid en die ga ik uit de koelkast halen. Kijk aan, dit is hard en je ziet het al gelijk. Hè? Om het vocht er nu heel makkelijk af te krijgen, kunnen we de boter er eigenlijk uithalen. Voilà, heel simpel. Geklaarde boter kun je makkelijk bijhouden. Doppen het even af, zodat al het vocht weg is. Dit gaan we nu verwarmen, zodat we zo meteen onze tostietjes daar kunnen in aanbakken. Tussen onze croque madame gaan we twee soorten kaas doen. We hebben een cheddar, komt uit Engeland, is best wel pittig van smaak. Daar gaan we gewoon rondjes van uitsteken. Kijk, dit is dan weer een lekkere jonge kaas. Heeft ook weer zijn pittigheid. Ik ga die twee plakjes op elkaar leggen. En dit is onze mise en place, die gaan we gewoon maken van tevoren. En natuurlijk kun je gewoon simpel twee boterhammen op elkaar doen. Maar we willen onze gasten vandaag toch een beetje verwennen en iets leuks geven. Dan begint de dag toch super. We nemen ook wat ham erbij. Neem gewoon een simpele beenham. Nou, dit is zoiets, als ik dan zelf eens een zondag vrij ben, dan ga ik dat ook maken. Lekkere brunchje in elkaar steken.
vind het leuk om lekker bezig te zijn en er iets extra's mee doet, zoals we nu gaan doen. Ik ga een klein beetje van de boter in de pan doen. En je ziet, hè, we hebben echt een perfecte geklaarde boter. Dit kan niet verbranden op het moment dat we het erbij doen. Verkleurt niet. En hier gaan we die broodjes nu mee leggen. Voilà, laat die maar lekker volzuigen. Het zijn kleine krokjes, dus ze mogen best wel een klein beetje vet hebben. Mooi laten bakken. Gelijk even draaien al, zodat de onderkant ook nog een klein beetje boter heeft. Dat kleurt heel snel. En waarom kleurt het snel? In dat briochebrood zit suiker in. Onze broodjes die zijn nu allemaal mooi krokant gebakken. En als je dan de krokjes strak in je mond steekt, dan crunch dat zo. Nog een keertje uitduwen. Buitenkantjes, die doen we weg. En dit houden we perfect bij. En dan kunnen we dan mooi aan de binnenkant leggen. En dan leggen we die er zo op. En natuurlijk is het niet erg als die kaas er een klein beetje uitkomt aan de zijkanten. Hè. Nou, dit zijn onze croque-monsieurtjes. Volledig klaar om ze meteen op te warmen. En ik hoop dat onze gasten er enorm van zullen genieten. Mag ik een autoptje maken? Ja, zeker. Ja, ik moest nog in. Ja, dat is vrij goed. Dat is lekker. Ik ga bakken. Onze crocs zijn klaar. Alle mise en place is ook klaar. Dus we gaan beginnen met de afwerking. Onze croque-madammetjes gaan we in de pan op een heel laag vuur laten verwarmen. Onze toasten die zijn toch al mooi krokant nu. En het enige wat moet gebeuren is die kaas laten smelten. Zo, laag vuurtje. Nou, zo'n croque-madam, daar hoort natuurlijk een tikken eitje op. En we gaan een kwartel eitje nemen. Dat is echt heel stevig. En de achterkant van je mes hier, daarmee kun je hem eigenlijk prikken. Altijd oppassen dat er geen schalen bij gaan. Dus vandaar. Even hierin doen, dan weet ik zeker dat ik geen schaaltjes erin heb. Voilà. Klein beetje geklaarde boter in onze pan doen. En dan gaan we die kwartel eitjes daarin bakken. Kijk, dan gaat die weer. Ook weer die dooier in het midden. En die leggen we dan in die pan. Die gaan we ook nog mooi dresseren. De bananenblaren kun je natuurlijk niet opeten. Klein rondje maken hiervan. We hebben gelijk zo'n extra stukje design op het bord. Wat zure room nemen. Altijd lekker. Om het nog wat frisser te maken, limoensap bij. Voilà. Roger. Hey, Esmeralda. Alles goed? Goed. Ben je aan het maken? Croque-madammetjes, kwartel-eitjes, briochebrood. Mooi gebracht ook. Beetje zelfgemaakte mayonaise kunnen we erbij spuiten. We zijn klaar. Beetje kervel. Nou, het ziet er een heel simpel en licht ontbijtje uit. Maar in werkelijkheid is één zo'n lekkere croque madame een stevige breakfast. Dus dit gaan we aan onze gasten serveren. Goedemorgen. Hallo. Dag. Dank u wel. Alsjeblieft. Nou, op deze mooie zonnige morgen heb ik voor jullie een croque madame gemaakt. Met daartussen lekkere ham, kaas, afgewerkt met een kwartel eitje, klein beetje mayonaise en zure room. En een lekkere koffie van Esmeralda. Smakelijk eten. Dank u wel. Leuke versie van de croque. Het is de combinatie van de Vivalto Mongo, degene met de lichte jasmijnaccentjes, een bloemig van karakter. En dan met de subtiele fruitige tinten in het ontbijt kan dat perfect samengaan. Okay. Dank je wel. Goed smaak. Roger kan het zijn job. Het is wel een leuke versie van de croque. Ja. De volgende keer als je nog een greet nodig hebt. Een ideetje voor de brunch. Wel goed. Ja. Voilà. Warm. Blazen, hè. Op het moment om de dag te starten. Ja. Is leuk. Ja.